Op zoek naar Arnhemse architecten kwam ik uit bij Nexit Architecten, die heel veel projecten hebben gerealiseerd in de stad. Ik ga vandaag op pad met architect Addy de Boer. Ja, we zijn via de Rijnstraat op deze oude, prachtige plek gekomen. Hoe heet het hier? Nou, we staan hier op de Drie Haringenplaats. Een plekje midden in de binnenstad van Arnhem. En ik denk dat heel veel mensen het niet kennen, maar het is een van de oudste plekken die nog bewaard is gebleven in zijn oorspronkelijke opzet. En waar we hier naar kijken zijn ook een aantal monumenten uit de 15e eeuw. Dus deze banden dateren al van zo rond 1430. Ver voor deze tijd. En een jaar of 10 geleden hebben we deze panden opgeleverd in een huidige opzet. Hoe is dat om zulke oude panden uit de middeleeuwen te renoveren en te restaureren en nieuwbouw te plegen? Nou, dat is een behoorlijke uitdaging. Toen wij benaderd werden om hierover na te denken, was ook de vraag van ja, wat moeten we nou eigenlijk met die panden? Ze waren enorm uitgewoond, uitgeleefd en echt in een hele slechte staat. Tegelijkertijd waren de panden natuurlijk heel belangrijk voor Arnhem. Hè? Je hebt niet zo heel veel gebouwen uit 1400 die nog overeind staan. Dus ons werd ook gevraagd van ja, kijk er nou eens naar hoe kunnen we daar toch een goed restauratie- en renovatieplan voor bedenken. En toen we daarmee aan de slag gingen, kwam natuurlijk ook de vraag naar boven van ja, hoe wordt dat nou gefinancierd? En vanuit die problematiek hebben we een list bedacht door ook een nieuwbouwconcept toe te voegen. Eigenlijk op een plek waar een deel van de oorspronkelijke opzet al verloren was gegaan. En doordat we een viertal nieuwbouwappartementen konden realiseren, werd het financieel haalbaar om de middeleeuwse monumenten te restaureren. Kijk, je ziet het wel aan deze authentieke gevels. Dat ademt echt de sfeer van weleer. En dat zie je niet overal. Maar ook als je de panden binnentreedt, in de winkelruimtes kun je nog echt oorspronkelijke constructies ervaren die we in het zicht hebben gebracht. Heel veel lagen zijn weggehaald die in de loop der eeuwen erin getimmerd zijn om weer de oorspronkelijke opzet van de panden beleefbaar te maken. Dus dat is voor iedereen toegankelijk, hè? Want als je de winkels betreedt kun je dat heel goed zien. En ook in de appartementen die in de middeleeuwse casco's zijn gemaakt, zie je oorspronkelijke constructies van kapspanten, gebinten, sleutelstukken, allerlei bijzondere timmerwerken die echt weer teruggerestaureerd zijn. Of als ze nog aanwezig waren, hersteld, zodat ze weer een flinke tijd mee kunnen. En we hebben gekozen voor een glazen huid om de nieuwbouwappartementen heen. Enerzijds omdat we daarmee allerlei dingen konden combineren. Hè. Het is een gevelbekleding, maar het is ook doorvalbeveiliging voor de balkons. En we gebruiken een mosterdgele kleur die heel veel voorkwam in de middeleeuwse panden. We vonden het leuk om daarna te verwijzen. En wat prachtig is, als je tussen de panden in loopt, dan zie je ook een reflectie van het middeleeuwse monument in de nieuwbouw. En daar smelten die twee werelden ook echt letterlijk samen. Dat vonden wij wel een mooi poëtisch concept. Wat is eigenlijk het signatuur van Nexit Architecten? Contextueel, waarbij wij reageren op wat er al is met iets nieuws. Vaak is het ook een combinatie van oud en nieuw. Bij veel van onze plannen zie je wel dat er niet alleen nieuwbouw plaatsvindt, maar ook nog wel iets bestaans wordt gerenoveerd of gerestaureerd. Wat ik ook wel besef is dat dit project wel echt een project is wat ons ook in het zadel heeft geholpen. Waarbij we wat naamsbekendheid krijgen doordat we de Heuvelingprijs ermee wonnen. Heb je veel werk gehad aan de voorgevels van deze middeleeuwse panden in de Rijnstraat? Jazeker. Ja, nou, toen wij deze panden aantroffen in, dat zal dan zo'n beetje 2004, 2005 geweest zijn dat we hier voor het eerst kwamen, waren ze ook grotendeels helemaal afgetimmerd. Er zat een bedden speciaalzaak, had er ooit in gezeten, maar op dat moment stond het al leeg, al geruime tijd. En eigenlijk was wat je nu ziet, heel veel middeleeuwse elementen waren totaal niet zichtbaar, maar waren wel verstopt achter al die betimmeringen die er in de loop der tijd tegenaan gespijkerd waren. En toen we met het project starten is er ook veel eerst weggesloopt, weggestript om te kijken wat er allemaal nog aanwezig was. En alle elementen die teruggerestaureerd konden worden of gerenoveerd konden worden, die zijn ook
keurig hersteld. En sommige delen zijn gereconstrueerd. Nu heb je ook ontdekt dat er in, hier achter ons een soort zijingang was. Ja, dat was niet bewoonbaar. Nee. Wat heb je daarmee gedaan? Nou, vroeger zat er aan de zijkant, dus aan de linkerkant van de panden, zat een doorgang. Eigenlijk voor karren, om achter de winkels te komen. En dat hebben we aangegrepen om daar de entree te creëren voor de bovenliggende appartementen. Je ziet daar ook nog een oude historische bouwmuur die daarbij in zicht is gebleven. En ja, in overleg met de monumenteninspecteur is dat op deze manier gedaan, om zoveel mogelijk de oorspronkelijke opzet van de panden te kunnen beleven. We blijven even in de Rijnstraat. We gaan het steegje in naar het Theater aan de Rijn. Welke ingang is dit, Ardi? Dit is de oude entree van het theater. We zijn inderdaad in een ander steegje terechtgekomen, wat bekender is, denk ik, onder het Arnhemse publiek. Het was toegankelijker in ieder geval. En ook heel lang was dit de entree van het Theater aan de Rijn. Ook weer een hele historische omgeving met rijke geschiedenis. En daar is vrij recent door ons ook een belangrijke ingreep gedaan, waarbij het theater niet meer hier zijn entree heeft, maar aan de andere zijde, aan de kant van het feestaardvarken, het Bartokpark. Deze entree is nog wel steeds in gebruik, maar nu als artiestenentree en als toegang voor het personeel wat hier aan de voorzijde kantoor houdt. En wat weet je over dit gebouw te vertellen? Ja, wat ik al zei, het heeft ook een rijke geschiedenis. Het staat ook op de gevel. Het is een pand uit 1786 en het is heel lang in gebruik geweest door de vrijmetselarij, die hier een feestzaal had. Later is het ook gebruikt door onder andere de Volksuniversiteit, die hier lang heeft gezeten. En een voorloper van Oostpol heeft hier huisgehouden. Kees & Co. heeft hier gezeten. En in de jaren 90 is het in gebruik genomen door Generale Oost. Ja, we zijn inmiddels binnen bij Theater aan de Rijn. Wat hebben jullie gedaan? Nou, we hebben hier van alles gedaan. Maar de belangrijkste ingreep is eigenlijk wel dat het theater letterlijk is omgekeerd. Dus de entreezijde, de voorzijde, is naar de achterkant verplaatst, wat voorheen de achterkant was. Dat is de zijde waar we nu staan, bij het Bartokpark, het feestaardvark wat iedereen wel kent. En om die omkering mogelijk te maken hebben we het bestaande pand een uitbreiding gegeven. Dat is maar een uitbreiding van 3 meter diep in het profiel van het oorspronkelijke gebouw. Ja, en daar staan we nu. En daar staan we nu. En daar konden we alle ontsluitingsstructuur kwijt die je nodig hebt om het gebouw ook daadwerkelijk om te keren. We staan hier in het trappenhuis, waarmee de zalen worden ontsloten. En achter ons zie je ook een liftkern, waardoor ook alle zalen nu met een lift bereikbaar zijn. En die omkering is eigenlijk de essentie geweest van ons concept voor de vernieuwing van het theater. Want je kunt nog via de oude ingang naar binnen, maar je kunt nu ook via de nieuwe ingang naar binnen. Maar het terrein hier zo voor, wat je hebt over het feestaardvarken en Rosette natuurlijk en de Albert Heijn die er is gekomen. Mm-hmm. Maar dat plein is nog niet helemaal klaar. Nee, dat klopt. Toen wij met het theater starten, of met de verbouwing starten, wisten we natuurlijk, toen was het gebied al in ontwikkeling. Het werd al steeds meer een kleine culturele enclave, met name ook door de komst van Rosette. Het was toen ook al duidelijk dat er aan de overkant gebouwd zou worden. Het was duidelijk dat het gebied uiteindelijk hier ook nog een keer afgemaakt gaat worden. Er zijn nog altijd plannen ook voor nieuwbouw op de plek waar nu het aardvarken ligt. Nou ja. Gebouw De Groen, Collectie De Groen is gekomen. Daar vertellen we zo meteen ook nog wat over. Dus het was al wel duidelijk dat dit een culturele hotspot in het centrum van Arnhem zou worden. En dat was ook een belangrijke reden voor de initiatiefnemer, Generale Oost, om hier een voorzijde te maken. We staan nu eigenlijk dus in die feestzaal van de vrijmetselaars, die dit in 1924 hebben gebouwd als een uitbreiding van het pand aan de voorzijde, waar ze al sinds de 18e eeuw verbleven. Deze zaal is eigenlijk door hun maar een paar jaar gebruikt. Daarna is het in gebruik geraakt door de Volksuniversiteit. Die heeft hier een tijd gezeten, wat ik al zei eerder. En vanaf de jaren 60 is het in gebruik genomen door Theater van het Oosten.
Dus wat voor ons wel van belang was, is ook om met die geschiedenis om te gaan. Met name de vrijmetselaars hadden er een bijzondere feestzaal van gemaakt, met een bijzondere constructie in de kap en een getoogd plafond. Na overleg met de monumenteninspecteur is besloten om die toogconstructie weg te halen, om daar ruimte te creëren voor allerlei technische voorzieningen. Boven ons zien we een tension grid. Nou, dat was een belangrijke wens van generale Oost, om daarmee te gaan werken. Doordat er veel ruimte aanwezig was in de historische kap, was het mogelijk om dat te realiseren en alle theatertechniek daarboven op te lossen. Dat is heel mooi zichtbaar, denk ik. Dat was ook wel een uitdaging om dat voor elkaar te krijgen. Hoe vind jij als architect Theater aan de Rijn geworden als we hier staan, buiten? Nou, ik vind het natuurlijk prachtig. Ik weet niet wat jij ervan vindt. Maar wat vooral erg geslaagd is, denk ik, is dat het theater door de uitbreiding zich veel beter presenteert in de stad. Gericht ook op Rosette en op andere ontwikkelingen hier in de omgeving. Is voor het theater heel erg belangrijk, maar daarmee is het ook voor het Arnhemse publiek veel beter vindbaar. Ik denk dat dat echt een groot pluspunt is. En door de uitbreiding, die natuurlijk ingegeven is door allerlei functionele aspecten. Hè. We moesten een hele nieuwe ontsluitingsstructuur bedenken voor het gebouw. Maar tegelijkertijd geeft die uitbreiding ook een prachtige nieuwe identiteit aan het theater, waardoor ze fit zijn voor de future. We staan voor Collectie de Groen. Dat is een collectiegebouw voor een hedendaagse kunstcollectie. En dat is het initiatief van Marjolein de Groen en Peter Jordaan. Waar kunnen we dit pand nog meer van kennen? Wie zijn de gebruikers in het verleden geweest? Nou, oorspronkelijk is het gebouwd rond 1900 als bankgebouw voor een verzekeringsbank. Er zijn ook heel veel sporen in het gebouw zichtbaar die daaraan herinneren, die we ook weer beleefbaar hebben gemaakt. Maar de meeste Arnhemmers zullen dit gebouw kennen als de Dansacademie. Het is heel lang in gebruik geweest door Hogeschool voor de Kunsten als dansacademiegebouw. Mooi gebouw, toch? Een prachtig gebouw. En in een jaar of 10 geleden werd het eigendom van Synchroon, een projectontwikkelaar die hier allerlei plannen had. Dit gebouw maakte daar ook onderdeel van uit. Er zouden luxe appartementen komen en op de begaande grond horeca. Nou, door de crisis zijn die plannen in het roet terechtgekomen. Is het gebouw ook heel lang heeft het leegstand gekend. Uiteindelijk heeft de projectontwikkelaar besloten om het te verkopen. En zo zijn ze in contact gekomen met onze opdrachtgever die dit prachtige initiatief hebben ontwikkeld. Wat hebben jullie aan de buitenkant gedaan? Nou, aan de buitenkant niet zoveel, want Synchroon had al opdracht gegeven om het pand te restaureren. Dus het pand was aan de buitenkant al behoorlijk goed gerenoveerd. Zo troffen wij het aan, maar binnen was het een kaalslag. Het was helemaal gestript en eigenlijk waren ze al begonnen met het realiseren van de appartementen. Er waren allerlei constructies voor aanwezig. Het leek erop alsof ze letterlijk op een gegeven moment het gereedschap uit hun handen hebben laten vallen. Toen duidelijk werd dat het niet verder ging met de plannen. En zo troffen wij het aan. En toen zijn we begonnen om plannen te maken om daar een collectiegebouw in onder te brengen. Ja, we zijn inmiddels binnen bij Collectie de Groen in de Weverstraat. Waar heb jij je mee bezig gehouden als architect, als je het hebt over de binnenzijde? Nou, het belangrijkste wat wij gedaan hebben is het gebouw weer een nieuwe structuur geven, waardoor het optimaal gebruikt kan worden voor het inrichten van tentoonstellingen. En ook voor het tentoonstellen van de vaste collectie van Collectie de Groen. Was het een uitdaging om hier aan de gang te gaan? Ja, het was zeker een uitdaging. Het was natuurlijk een prachtig gebouw. Toen we hier voor het eerst rondliepen met Peter en Marjolein, toen werden ze direct verliefd op de ruimtelijkheid van het gebouw. Maar er waren ook veel uitdagingen om het geschikt te maken voor een hedendaagse kunstcollectie. En dat is een behoorlijke opgave geweest. En ik denk dat het goed gelukt is. Je vertelde al dat dit een bankgebouw is geweest. Waar kun je dat aan zien? Nou, de plek waar we nu staan is dat heel goed zichtbaar. We staan nu letterlijk op een plek waar veel energie in is gaan zitten. Want hier zijn we dwars door een kluisvloer heen
gaan om een verbinding te creëren tussen de begane grond en de kelderlaag, waar dus de kluis van de oude verzekeringsbank aanwezig was in het verleden. En we wilden graag een verbinding maken tussen de functies die in de kelder aanwezig zijn en de expositieruimtes op de begane grond. Dus we moesten een keer door die keldervloer heen en dat hebben we hier gerealiseerd. Wat ook wel erg mooi is, is dat we het spoor van de sloop eigenlijk zichtbaar hebben gelaten. Ook dat verhaal te kunnen vertellen van de oorspronkelijke functie van het gebouw.